dit is de biljetclub, Doekeloek. Jazeker. Maar toen ze die jongen weer stevast alle weken. Ja, er zijn wat mensen die al uit werk binnen, er komen steeds meer van trouwen. Er zijn mensen bij een eigen bedrijf, er zijn mensen die werken bij het Riek, daar werk ik bij. En er zijn tegelzetters, er zijn stijgenbouwers. Het is echt van alles wat en het past geweldig bij me. En de club had al jaren bestaan. Ik denk wel 40, 50 jaar. Dat we vroeger in de dorp en later er hier komen. Het is een noffelijk ploegje bielkoor. En een ding, wij hadden er een vrouw bij. En die ene vrouw die zorgt voor het biologisch evenwicht. Ze ben wel wat leer, ja? Ja, ze meiden merkt net, dus ze wil al hier winnen, maar het gaat goed. Die kennen alleen het Sierman noemen. 23 jaar in hier bij Doekeloek. En er mocht geen vrouwje bij, maar alleen nog de kroegeigenaar. En dat ben ik toevallig. Dus zat we aan de Benkenbiekam en nog steeds. We helpen haar ook wel eens wat en samen, maar ze kennen het dus ook wel. Misschien is het nog een beetje minder, maar dan maakt het ze nog wel eens wat. Hoe gaat het? Net goed. Nee? Nee, net goed. Broer is heel goed. Die is op zijn best. Waarom? Waarom? Ik heb geen idee. Omdat het chemie maakt. Ja, omdat er orde is, ja. Maar het kan nog, hè? Zij met 19 en ik met 39. Ik ga nog wat doen, maar het moet er al eventjes in ons wel, want ik ga nog maar 22. Ik ben de beste en ik ben weer eigenwijs. Ja, dat is dat. Eigenwijs ja. is net een Ja. Ja? Ja, hoe komt dat zo? Maar dat ik de beste ben omdat ik eigenwijs ben. Beide? Nou, ik ben eigenwijs omdat ik de beste ben. Maar het zei met een productiemeid dat ik snel de wan. Dat zei er altijd, hè? Ja, ik zei het altijd, maar ik zei het op scherp zetten. En dat helpt wel, hè? Als ik verlies, ik ken er gewoon, maar ik moet wel leuk verliezen. Wat is dat dan? Leuk verliezen, dat ik nou, dat toch wel knap beleid. Als ik goed beleid en als ik dan verlies, kan ik me niet schillen. Dan ga ik op vrede mee. Maar als het totaal niet wil, nou, dan vind ik er even neer doen. In team, ja, in team, kan je hier door als je een voetbalje mee maar dan kan je hier door de schuld aan. Maar dit doe je jezelf, hè, alleen. Snap je? Dat is het mooiste verzet wat ik ervan vind. En hoe fanatiek gaat het hier, hè? Nou, maar Josse? Mes op tafel. Mes op tafel. Nou, het valt een beetje tjen. Ja? Ja, ja. Ben je toch de spannings? Nou, misschien scheelt het toch een beetje dat de camera's bij binnen. Het muziekje past hier wel aardig bij, een beetje een triest muziekje. Maar dit is wat een trieste partij, ik moet zeggen. Wat vind je beter? Nee. Je een normale, een gemiddelde van? Nou, iets minder dan treien. Maar je met de totaalscore van? 20. Misschien met 20 beurt, maar dat is iets minder dan treien. Ik zit nog op... Ik ben er! Nou, ik zit nog net op oordeel. Dus ik moet zeggen dat het een beetje teleurstellend is. Dat het... Nou krijg ik ze min goed, maar ja. Ja, wij ben ik een beetje teleurstellend. Ja, maar er komen meer partijen. Misschien weer dan de verwachtingen voor we hier maken. Orne bedankt. Ja, jammer. Die net beter. Die net oors. Nee.